Shurendi is in absolute topvorm in de strijd voor immuniteit. Het draait allemaal om snelheid en focus. Shurendi pakt de leiding en hij laat niet meer los totdat hij de immuniteitsketting om zijn hals heeft. Yeah! Hij vertrekt samen met 2 vrienden, immuniteit en de ingrediënten voor een heerlijk patatje speciaal naar het paradijselijke winnaarseiland. De rust is van korte duur. Shurendi strijdt opnieuw, dit keer tegen Amier, in een duel voor een lange verblijf en opnieuw immuniteit. Shurendi is de held en boekt zo een paar nachten bij op winnaarseiland. Hij geniet in zijn eentje van zijn welverdiende rust. Ja, wat lekker. Gewoon in je eentje zo, hangmat, lekker opstaan. Ik heb 1 stuk doorgeslapen. Ik kan heel veel dagen nog van dit genieten. Ik was wel te lui om in de nacht wakker te... Dus ja, een beetje wakker, naar het vuur gaan kijken, een beetje bijhouden en terugslapen. Dus ja, 's ochtends wanneer ik wakker was, moest ik vuur gaan maken. Want gisteren regent het een beetje, dus alles was een beetje nat. Maar ja, het is gelukt en nu zorg ik dat het niet weer uitgaat. Tobias is gisteren tot een verrassend inzicht gekomen. Iets dat hij nog niet met zijn vaste eilandvrienden heeft gedeeld. Hebben jullie zin om heel eventjes mee te lopen? Want dan heb ik even een kleine korte mededeling. Okay. Een kleine korte mededeling? Nou, let's go dan. Ja, Spannend. de anderen ook. Kijk, van jij en wat is ook ergens zijn. Ja, Vertel. ja, met een heel zwaar hart deel ik dit mede. Maar ik ga het roer helemaal omgooien. Deels omdat ik een zwak, labiel wrak ben en de gewetensproblemen niet aan kan. Maar ook deels omdat ik erachter ben gekomen dat het gewoon heel onverstandig is om bij het grootste bondje van het eiland te horen als je heel graag naar huis gestemd wordt. Dus daarom heb ik besloten om in mijn eentje zonder jullie verder te gaan als eenpersoonsbondje. Oh, oké. Jullie denken dan misschien dat ik een heel pacifistisch bondje word. Niets is minder waard. Het is een ultiem agressief bondje. Daad bij het woord te voegen. Die stem gisteren op de eilandraad, die was van ons. Ja. Dus Van ons ook. van onze bond. En ik heb bij de volgende eilandraad 4 stemmen in mijn koker. Dus maak je borst maar nat. Ik schroom niet om die in te zetten op een van jullie. Dat jullie dat weten. Dus we waren ooit vrienden, we hielden ooit van elkaar, maar jullie zullen me moeten laten gaan. Ik ben nu een eenpersoonsbond en jullie moeten in je broek poepen voor me. Hij is natuurlijk bloedserieus. Maar ik kan mijn lach gewoon niet inhouden dan. Het begint met kleine prikjes. Hè. Ik begin klein, gisteren 1 stemmetje. Maar op een gegeven moment kan ik ook bij 4 stemmen op 1 iemand. En dat kan je fataal worden en dat wil je niet. Nee. Ze zijn geschrokken. Gek genoeg ook een beetje lacherig. Dat begrijp ik niet helemaal. Want ja, ze worden gewoon wel echt zwaar bedreigd. En ik maak geen grappen. Het is serieus. Ik laat het hier even sudderen en marineren en aan jullie kleine pindabreintjes vreten. Ga jij maar even sudderen en marineren in de keuken. Ja, ons bondje is natuurlijk nu een man minder sterk. Dus dat heeft zeker invloed, want we kunnen niet meer uitgaan van zijn hulp en zijn extra stemmen. Als hij toevallig meegaat per ongeluk met een ander bondje, dan kan dat zomaar eens een van ons de kop gaan kosten. Jongens, eten! Lekker. Amier heeft een paar nachten op winnaarseiland doorgebracht. En daar is ze nog steeds vol van. Jongens, echt vandaag, doe 150%, want je wilt daar echt naartoe. Nou. In die hangmat, je kan gewoon even je rug losmaken. Het is gewoon echt een mini-vakantie in de expeditie.
Je kan boven de grond slapen en je spullen boven de grond zetten. Dus je voelt je iets minder een Neandertaler en iets meer een toerist. Volgens mij zijn alleen Kevin, Camille en ik nog niet geweest. Nou, dat klopt. Hou dat in gedachten. Nee, je moet kiezen wie je wil kiezen. Als ik vandaag win, dan kies ik 100% jou. Dat zou je vorige keer al kiezen. Ja, dat is super lief, maar eigenlijk moet je gewoon pas kiezen als je mag kiezen. Want als je van tevoren zegt, ik neem jou en later blijkt het toch aan, dat is gewoon niet zo nice. Ja. Goed, het is heel erg overkomelijk, maar... Hadden we niet moeten doen. Nee, maar dan kan je beter niet zeggen, dan kan je niemand kwetsen. Zo, deze flapper is echt geweldig. Dan ga maar wel voor mij. Nee. Dag 24 in de expeditie. Ik had nooit verwacht dat ik zo ver zou komen en dat ik nog zo'n goede uitgangspositie zou hebben als nu. We zitten in een breekpunt in de expeditie. Mensen willen naar huis. Ik niet. Ik wil blijven. Zie heeft de munt aan mij teruggegeven en we gaan gewoon even goed schaken. Met maar één doel. Wraak. Wraak op Kevin. Ik zat even te denken. Ik kwam in één keer met een ideetje. Hè? Oh god, oh god. Wij zijn cool, toch? Ja. Kijk, ik zat te denken. Na dat hele gebeuren met Twan en Kevin, hoe erg vertrouw je Kevin? Ja, minder. Absoluut. Vanaf dat punt dacht ik wel van hij kan echt heel goed acteren. En hij kan echt heel goed iemand erin meepraten en hij gaat ver. Ik vind het wel lief van je dat je mij... Ja, we leren elkaar een beetje beter kennen nu de laatste 2 dagen. En ik had echt een ander beeld van je, man. Ik dacht, hoe leuk zou het zijn als Kevin een soort koekje van eigen deeg kreeg. Dat hij eruit werd gestemd, terwijl hij het niet verwacht. Maar hoe wil je hem eruit stemmen dan? Nou, daar heb ik jou voor nodig. Dus jou, Cie, Lies, Camille. Oh, maar dan moeten wij een beetje... Ja, mensen mogen niet weten dat wij goed zijn. Maar dan is dat de afspraak. Oké, oh my god. Je hebt je afspraak nu al mee gedaan, hè? Oké. Als ik zo dan even doorreken, dan zit ik eigenlijk bij iedereen in het bondje. Behalve bij Sherendi. Daar ga ik er denk ik ook niet in komen, want die weet dat ik hem weg wil hebben. Dus dat zou echt bizar zijn als ik in het bondje van Sherendi kom. Oh, dit gaat zo heftig worden. Sensational. Oh my god. Maar hoe graag hij dat ook zou willen, Nordin wordt maar geen onderdeel van het grote bondje. Amié speelt op meerdere borden tegelijk. Omdat een deel van de expeditie na de proef naar Winnaarseiland gaat en overleg dan niet mogelijk is, wil ze nu vast heldere afspraken maken. We moeten Nordin bang laten maken. Klopt. Dus je hebt dan Lies, ik, Camille en Matthias. Als wij dan met z'n vieren op Linda gaan. Ja. En dan misschien jij en Linda op Nordin. Ja. Met 1 stem? Dus het gaat wel om mijn verdere verlopen zijn. Of 3 en dat het dan 3 of 4 is. Maar Linda wil misschien wel meer dan 1 stem inzetten. Dus als jij met Linda dan nog wat bedenkt en dan kan je het vormgeven hoe je zelf wilt. Ja. Is dat een goeie? Ja, dat is een goeie. Ja, thanks. Ik heb je natuurlijk 3 dagen niet gezien. Nee. Jij dacht, oh mijn god. Ja, ik dacht, daar gaat alles, ja. Zo. Gaan we er weer voor? Ja, Toby.
Je hebt ook Noord en zelf nog. Dus er gaan dan 6 op Linda. Dus dan moet eigenlijk 1 van ons dus niet op Linda. Nee, maar het is sowieso om de munt eruit te spelen. Hè? Want we gaan hem niet de meeste stemmen geven. Dan moeten wij alles uit de kast halen. En dat ga ik niet doen. Ik ga niet allemaal stemmen in zetten. Dus ik zet er misschien kan Linda er 2, ik er 2. Dan hebben we er 4 op hem. En als we dat een beetje door laten schemeren, dan zet hij hem wel in, toch? Ja, dat denk ik ook wel. Ja, oké. Ik ben gebrand om te winnen. Lijkt me ook gewoon lekker om met Sherendy te kunnen communiceren. Om immuniteit te hebben. Om mijn munt niet onnodig in te zetten. Ik doe wel een beetje alsof ik het niet zo belangrijk vind en of ik mijn kansen niet zo groot inschat. Maar ik ben eigenlijk heel erg gebrand om te winnen. Ik voel gezonde onzekerheid door de vorige keer. Dat wil ik gewoon echt niet nog een keer meemaken hier. Maar zoals het er nu uitziet, moet het goed komen. Welkom leden van de expeditie. Het is misschien een beetje arrogant om te zeggen, maar ik zie in 1 oogopslag, oké, dit is een proef die mij ligt. Lies, vertel eens. Gisteren hele chille eilandraad. Hoe is de nacht verlopen in deze ochtend? Ja, ook heel chill eigenlijk. Volgens mij zijn we allemaal bekomen van de herres. En is het er hartstikke gezellig. Ja, de herres, lieve mensen thuis, chaos, gedoe. Paniek. Dat is wat herres betekent. Noordin, jij bent vaste klant op Winnaarseiland. Maar je bent altijd te gast geweest. Ja, ik ben een soort uitnemer. Je hebt altijd iemand die een Netflix-account heeft en dan degene die erop zitten. Ik ben altijd degene die erop zit. Ga je daar nu verandering in brengen? Ik ga mijn best doen zoals altijd en we zien het wel. Wie weet sluit je nu gewoon een Videoland-account af. Precies. Hoef je niet meer mee te liften. Laten we het hopen. Precies. Tobias, deze proef is voor mensen die in balans zijn. Kijk, het fysieke ging wel goed. Maar als je ook mentale balans van mij verwacht, dan ben ik ten dode opgeschreven. Want ik ben behoorlijk aan het wankelen gebracht door de hele expeditie natuurlijk. Je bent er nog steeds, dus dat is wel een overwinning. Ja, het is een beetje, ik ben een beetje een soort Groundhog Day. Ik word elke dag weer wakker op dat eiland en denk ik, tering, ben ik er weer. Nog steeds niet naar huis gestuurd. Je bent gewoon te leuk. Ja, nou dankjewel. Jij zegt het. De inzet van deze proef is immuniteit. Dus Amier, ik zou graag de immuniteitsketting terug willen. Ik wil hem zo ook weer bij je halen. Ik ben benieuwd. Dat is nou de juiste mindset, jongens. Hoor je dat? Oeh. Het doel van deze proef is om met die 8 blokken een toren te bouwen op die tafel daar. Als je dat als eerste lukt, dan win je deze proef en heb je immuniteit. Je balanceert straks de blokken 1 voor 1 op deze houder over het parcours. Je gaat daar onder die balk door, over deze wip en opnieuw onder deze balk. De eerste 3 die al hun blokken naar de overkant weten te krijgen, die mogen verder spelen op die tafel daar. Die tafel is nogal wankel. Je bouwt daar een toren van 8 blokken en zet de oranje bal erbovenop. Degene die daar als eerste in slaagt, die wint deze proef en daarmee dus immuniteit. Degene die als laatst zijn blokjes op het eerste station heeft, die verliest deze proef en krijgt bij de volgende eilandraad dus een stem tegen. Mijn fijne motoriek is niet zo best. Een andere karakteristiek van mij is dat ik vrij ongeduldig ben. Dat zit bij ons ook in de familie. Dus ja, toen er werd gezegd, dit is met balans, fijne motoriek en geduld. Toen dacht ik al van oei. Expeditieleden, zijn we er klaar voor? Ja! We gaan beginnen in 3, 2, 1, go! Het eerste blokje is eigenlijk best prima, maar dat is zo'n klein blokje. Ik denk ook bij iedereen die deze laat vallen, denk ik echt, zijn jullie nou zo nep? Kom op. Ja, eerste blokje is over. Ik werd gelijk afgeleid raken, omdat ik denk, oké, dit is doable. Ik kijk bij de rest en ik zie dat er een aantal mensen best wel gewoon met mij tegelijk en zelfs al voor mij een eerste blokje hebben gehad. Dus ik voel ineens haast. Ik heb wel mijn ogen strak op dat blokje gericht, op niks anders. Ik heb mezelf voorgenomen, ik ga naar niemand anders kijken als ik dat blokje op dat houdertje heb. Want anders gaat het mis, ik ken mezelf. Zowel Tobias, Matthias,
Lies en Amié hebben een blokje op het eerste station. Amié is super geconcentreerd en heeft ook haar tweede blok op het eerste station. En ook Matthias heeft zijn tweede blok op het eerste station. Die laatste meters, daar zitten met venijn. Want daar moet je met alle rust eronder door. En ja, dat lukt op dat moment niet met zoveel adrenaline gierend door je lichaam. Noordin is super geconcentreerd onder die balk door en heeft ook zijn tweede blok. Linda is nog bezig met haar eerste blokje. Straks. Nee, toch? Oh, ik moet echt al mijn woede bedwingen om dit tafeltje niet kapot te gooien. Nee, toch? Tobias haalt nu wel zijn tweede blok binnen. En ook Lies heeft 3 blokjes binnen. Amié heeft haar 4e blok binnen. En ik zie op een gegeven moment dat ik gewoon achter Amié aanloop. Als tweede. Dus ik ga helemaal niet slecht. Ik zit gewoon in de kopgroep. Lies gaat stoïcijns haar 4e blokje binnenbrengen. Elke keer als ik terugloop, dan kijk ik even naar alle blokkentorens. En dan zie ik een beetje hoe hoog die nog zijn. En dan zie ik eigenlijk dat Amié en Matti met dezelfde blokken bezig zijn als ik nog steeds. En er zijn 3 plekken. Dus op dit moment ben ik nog vrij zeker van mijn plek bij de top 3. Nee, toch? Oh, ik moet echt al mijn woede bedwingen om dit tafeltje niet kapot te gooien. Tobias heeft zijn 3e blokje binnen. En Lies gaat voor haar 5e blokje. De eerste duurt heel lang. Gewoon zo lang voordat ik überhaupt verder kom. En ik weet gewoon niet hoe ik het moet doen. Linda is nu het enige expeditielid wat nog geen blokje heeft overgebracht. Vroeger met de PlayStation altijd was ik FIFA aan het spelen en dan had ik dezelfde woede als die ik nu had. Dat je die controller in je handen hebt en dat je die controller stuk slaat omdat je in de laatste minuut een doelpunt tegenkrijgt. Zo voerde dit hele spel voor mij. Ik laat mijn blokje vallen. En dan nog een keer. En dan nog een keer. En dan nog een keer. Matthias gaat ook zijn 7e blok ophalen. Net zoals Lies, ze liggen echt dicht bij elkaar. Lies heeft haar 7e blok binnen. Ja, laatste blok is altijd extra spanning, want daarna mag je door naar de volgende fase. Dus je is wel, je denkt wel, deze wil je gewoon niet laten vallen. Ook Amié heeft haar laatste blok op de houder. Op een gegeven moment ben ik met mijn laatste blokje bezig. Dus ik baal als een stekker. Dus nou ja, wel die focus, wel die rust. Want ik weet, ja, ik ben nu wel nummer 3. En als ik dit gewoon volhoud, dan zit ik wel in ieder geval bij die laatste 3. En heb ik nog kans om te winnen. De dames lijken het weer tegen elkaar op te gaan nemen straks. Ja, ik mag als eerste. Fantastisch natuurlijk. Ook Amié heeft haar laatste blok op het dienblad en mag door. En Lies en ik komen eigenlijk tegelijk aanrennen en kunnen tegelijk aan die brug beginnen. En holy shit, wat is dat ding mankel.
Ik ga 2 keer heen en weer. En ik denk de tweede keer, ik schop mijn schoenen uit. Dat voelt toch hard en lomp. En ik heb het gevoel dat ik op mijn sokken zachtere stappen kan zetten of zo. Expeditieleden, er is nog 1 plek over om een toren te bouwen en kans te maken op immuniteit. Focus. Matthias en ik strijden om de laatste plek. Ik lig net iets achter Matthias, maar ik denk van als hij hem nou laat donderen, dan pak ik mijn rust. Matthias heeft de laatste tafel te pakken. Yes. Even ademen, rustig in en uit. En ik denk ook, je zit bij de laatste 3, dit is top. We gaan best wel nek aan nek, we gaan best wel gelijk. Dus dat maakt het heel spannend. En daar gaat Lies met haar laatste blokje. En dan moet die bal er nog op. Opperste concentratie. En ik zie vanuit mijn ooghoek dat Lies al met de bal op weg is naar haar toren. En ik denk, dit kan wel eens het einde van deze proef betekenen. Maar ik weet dat dit Expeditie Robinson is en dat de gekste dingen kunnen gebeuren. En dat ook haar toren straks in kan storten, want die is natuurlijk een stuk hoger dan die van mij. Ook Amier heeft haar laatste blokje. En Lies wacht geduldig. Voelt dat ze de tijd heeft. Zet het balletje neer. Ja, nu mag het niet fout gaan. Dus ik ga gewoon alle tijd nemen die ik heb. Besluit ik. 1, 2, 3. Lies wint deze proef. Voor de tweede keer na de samensmelting. Ja, fantastisch. Ik heb zoveel proeven verloren. Ik kan heel goed tegen mijn verlies en ik vind het allemaal niet zo erg. Maar ik vind winnen wel leuker. Ik ben heel blij voor haar en heel trots op haar. Want ik hoop echt nog steeds met alles dat wij samen in de finale komen. Maar ik haat er ook wel een beetje dat ze hem weer voor mijn neus weggrijpt. Kevin, Camille, Noordin en Linda. We spelen nu voor die stem tegen. En die kan alles bepalend zijn. Dus focus. Yes, haar eerste blok is over de streep en nu kan het snel gaan. En ik kan eindelijk 1 blokje neerleggen. Woehoe! En Camille heeft zijn laatste blok binnen en ook Noordin heeft zijn laatste blok binnen. Het is voorbij, maar het zou lekker zijn als Linda nog een stem tegenkrijgt. Want dan zijn het toch weer -2 tegen haar. Dat is toch in mijn voordeel voor mensen die mij eruit willen hebben. Expeditieleden, de laatste minuut gaat in van deze proef. Ik denk alleen maar in ieder geval niet opgeven. Het is bloedheet. Mijn hele lijf is kleddernat van het zweet. Maar die ene die wil maar niet. Hij wil maar niet. Hij valt. Dan valt hij in het begin. Dan valt hij als ik hem opzet al. Dan valt hij onder de eerste boog. Dan valt hij na de wip. Dan valt hij bij de laatste boog. Expeditieleden, de tijd zit erop. Linda, jij hebt de minste blokken aan de overkant gebracht. Dat betekent dat jij deze proef hebt verloren en een stem tegen hebt in de volgende eilandraad. Uiteindelijk duurt het te lang. En dan ben ik op zich wel blij, want ik ben doorgegaan tot het niet meer kon. Expeditieleden, echt een diepe buiging voor jullie allemaal. Het is ontzettend heet, een moeilijke proef. Maar ja, het is net als de mini-playback show. Er kan er maar 1 de winnaar zijn. En dat is Lies. Gefeliciteerd. En dat betekent dat je immuniteit hebt. En daar hoort deze prachtige ketting bij. Je mag hem komen halen. Draait u zeg maar om. Ik heb hem gemist. Alsjeblieft. Je kan daar plaatsnemen. Als winnaar van deze proef mag je dus ook naar Winnaarseiland. Maar je gaat niet alleen. Je mag 2 mensen met je meenemen. Ja. Wie zijn dat?
Als eerste Kevin. Ja. Die is natuurlijk ook nog niet geweest. Er zijn 3 mensen die nog niet zijn geweest. Dus ik ging uit de 3 en daarnaast neem ik Camille mee. Camille en Ja. Kevin, jullie gaan mee naar Winnaarseiland. Ja, lekker. Super. Dat is lekker, hè? Dankjewel. Ja, dankjewel. Daar ben ik echt heel blij mee. Ik was echt doodziek van die proef dat het zo slecht ging. Maar dan is dit toch wel echt een hele mooie troost voor mij. Ik ga je nu voor nog een keuze stellen. Oftewel, je neemt 1 van deze 3 kokers. In 1 koker zitten 2 extra stemmen. In 1 koker zit 1 extra stem. En in de andere koker zit het blok. Maar ja, ik kan ook nog iets anders kiezen. Ik zie je al kijken van... Laat me even zien wat je daar onder die stolp hebt. Zoiets. We hebben garnalen, taugé, ui. Dit is korte termijn en dit is lange termijn. Wat ga je kiezen? Nou, ik heb zoveel wapens in mijn zakken. Die zijn veel te zwaar. Dus ik neem lekker eten mee. Je hebt echt gelijk ook. Ik zou zeggen, neem het mee. Vraag Camille of Kevin om jou te helpen. Lies, Kevin en Camille, jullie gaan naar Winnaarseiland. De rest zie ik sowieso op de eilandraad, waar iemand toch echt de expeditie zal gaan verlaten. Goeie reis. Nordin voelt de druk van de naderende eilandraad en pakt meteen de stemmenlobby weer op. Denk je dat je Matthias zo ver kan krijgen dat hij op Kevin staat? Ja, ik denk het dus niet. En ik denk dus dat Kevin op dit moment... Die is bezig tegen mij. Voordat we weggingen trok hij me apart, toch? Ja. En toen zei hij ook van, ik heb wat bedacht. Oké. En toen zei hij dat hij Linda dus al zo ver heeft. Dus ik ben bang dat ze gewoon al Linda er stemmen. Ja, op mij gaan. Op jou gaan. Ja. Kevin heeft 4 stemmen. Ja. Die gaan ook op mij? Denk ik. Ja, ik weet niet of hij het durft om ze allemaal te doen, maar ja, I don't know. Oké, niemand kan zien nu zeggen dat hij niet op Linda moet. Nee. Dan kan ik toch beter proberen die munt en dan Kevin proberen. Dat verwacht hij nooit. Oh, dus dat je met al die 7 er overheen wil gaan op Kevin? Ja. Dus dan zet je je munt in en dan op Kevin? Ja. Oh, zo. Dan heb ik jou wel nodig. Oké, laat me hier heel eventjes over Ja, nee, dat snap ik. Give me a minute. Ik voel aan alles dat hij de boel weer aan het inpakken is. En maar dan denk ik van, dan moet dit ook wel mijn moment zijn om hem... Als ik mijn munt inzet, dan moet het wel voor Kevin zijn en niet voor Linda. Nee, eens. 100%. Alleen ik kan zien niet meer waar als Nee, dat is het met Winnaarseiland. Hij doet zijn best om te lobbyen om ons aan zijn kant te krijgen. Maar ik weet wel dat ik, ondanks dat ik na die streek van Twan Kevin niet meer 100% vertrouw, ga ik wel altijd voor Kevin kiezen. En laat ik Nordin zo lang mogelijk in een waan dat hij denkt dat wij een bondje zijn. En ook Matthias moet eraan geloven. Het spijt me dat ik je heb gestolen, man. Ik moet heel even met je praten. Oh ja? Het spijt me. No worries. Ik heb zelf ook geen zin in. Maar ik voel aan alles dat Kevin mij eruit gaat zetten. Oh ja? Ja. Ik heb begrepen dat hij Linda dus zo ver heeft. En dat had ik niet verwacht. Dus Kevin is... iets aan het bekoksten. Ja, om toch mij eruit te knallen. Wat niemand verwacht. Dus wat ga jij doen? Ik heb nog iets van je te goed. Hoe bedoel je, wat ga ik doen? Of het wordt Kevin of ik, man. Want ik zal je eerlijk zeggen, ik ga niet op jou. Ja. Maar ik moet er ook over nadenken of ik op Kevin ga. Ik offer ook iets op voor dit bondje dan. Dus jij zegt, jij offert je munt op. En al mijn stemmen. En al je stemmen. En dan vraag je van ons dat een aantal van ons dus... Op Kevin gaan, want anders ga ik het niet redden. Want anders ben ik en mijn munt kwijt en al mijn stemmen. En dan gaat Linda naar huis en zitten we nog steeds met Kevin... die nog steeds iedereen kan manipuleren. Ik ben echt wel heel erg gehecht aan Kevin. En ik ga Kevin er echt niet uitstemmen... zodat Nordin zijn munt kan houden. Kijk, ik vind het ook niet heel erg als Nordin zijn munt kwijtraakt. Om heel eerlijk te zijn. Oké, dan... Ja, denk in ieder geval denk er even over na. We hebben het er nog over. Komt goed. Ja. Kevin schuift de stress voorlopig even voor zich uit. Ik ben gewoon een beetje stil van de dankbaarheid dat ze me meeneemt.
Met het eten in het vooruitzicht, een mooie slaapplek, een nieuwe plek om te ontdekken of om te ontspannen. Ik ga met een gelukkig gevoel het eiland op. Yes. Camille. Liz. Kevin. Leuk weer mensen hier te hebben. Iemand heeft gewonnen. Hopelijk eten gebracht. Island Boy. Oh, kijk. Alles erop en eraan. Gefeliciteerd. Dankjewel. Goed gedaan. Hoe is het met je? Goed, en met jullie? Goed. Alles goed? Lekker met jou. Hey, jongen, ja, ik ga je wat laten zien. Hou je van garnalen? Sowieso. Lekker, hè? Maar zij niet, dus we hebben het echt aan haar te danken dat ze toch voor eten heeft gekozen. Ja. Ja. Het is altijd leuk om daar aan te komen en je komt aan met eten. Dus je wordt altijd met open armen ontvangen als je eten meeneemt hier. Dus hartstikke gezellig. Heb je deze zin gehad? Ja, lekker. Ja. Zeer lekker. Ja. Ja. Ah, Ja, lekker. Ook wel blij om ons te zien, een beetje. Ja, sowieso. Ja, ja. Sowieso. Wat lekker, geen harde rug. Het is nog wel idyllischer dan ik had gedacht. En die hangmatten heerlijk en hagelwit strand. Mooi, echt zo mooi half rond loopt het. Het is echt een filmset. Oh my gosh. Ja, als jij al begint aan het volgende hoofdstuk, dan ben ik al... Je bent al weg. Oh, zo lekker. Een beetje heen en weer zo. Ik snap nu al dat het als een vakantie voelt. Ja, hè? Ja, het is echt bizar. Het enige wat je nog zou moeten hebben is daar in de hoek zo'n mooie televisie. En voetbal erop. En dan lig je zo... Nou, ik vind het een hele mooie televisie dit uitziet. Ja, het Ja, uitzicht is inderdaad. ook goed. Kan ik nog een verzoekje indienen bij de Eenmansbond? Je kan altijd verzoekjes Ik indienen. heb Of een ze soort- ik inwilligen heb is een- het ik heb tweede. een elevator pitch. Ja. En dan is het helemaal niet om jou te overtuigen, maar het is meer dat je weet wat de situatie is, zodat het ethisch kompas van de Eenmansbond kan bepalen wat fair of leuk is voor de game. Ja. Met de groep hadden we afgesproken Linda eerst. Ja. En daar ziet Kevin van af. Oh? Omdat Kevin dit nu toch een kans vindt om mij eruit te pegelen. Oh? Dus Kevin is naar Amiens gegaan dat hij iets aan het broeden is en dat hij Linda mee heeft. Waardoor ik dus morgen en mijn munt moet inzetten en al mijn stemmen moet doen. Ik kan niet meer met C overleggen dat hij niet naar Linda moet. Hij is nu waarschijnlijk op Camille en Lies aan het inpraten. En mijn enige hoop is als Amiens met mij mee wil, Matthias weet het niet. En als jij in één keer met een kamikaze-actie de boel voorbij poeiert. Maar wat wil je dan van deze Dat er wat stemmen Eenmansbond? op Kevin gaan. Ja, maar kijk, als ik gewoon puur aan mezelf denk... en dat is wel waar mijn eenmansbond voor staat... dan zie ik niet hoe dit mij sneller thuis krijgt. Nou, geef me heel even... Ik geef je sowieso allemaal rustig aan, rustig aan. Ik ben blij dat je even tijd voor me wilt Ja. maken. En ik ga lekker verkoeling zoeken. En dit gekonkel was in principe niet nodig geweest. Straks. Op zodat die weet van Zolang het geen 200 meter sprint is, maakt ze een kans. Voor een verblijf op Winnaarseiland en immuniteit. 3, 2, 1, go! En die koppen die kan je dus bewaren, daar kan je dus koepels van maken. Nou, dat is best een idee. Wat een unit. Hè? Ja, groot. Groot, hè? Altijd lekker het eten. En ja, een beetje proteïne eindelijk. Een paar garnalen, dus dat is perfect. Ja hoor. Ik ga lekker pakken, ja hoor. Nou, dit is best aardig gelukt. Kijk eens. Hij is mooi goudbruin. Zo, dat ziet er lekker Goed, uit. hè? Oh, Nou, mooi. eetjes, want mijn mond loopt er vol van. Kijk. Oeh, hij is knapperig. Jezus, nou. Is die goed? Hij is Nou, perfect, hè? nou. Mooi, vet blijft uit. Nou, hè? Ja. Ik ben wel trots op eigenlijk. Lekker. Zo lekker. Lekker, hè? Het is gewoon zo lekker dat het veel te weinig is. Maar dat maakt het genieten extra fijn. En we hebben lekker een sausje erbij. Goed gekeurd, Kev. Dit moet je niks meer afromen. Mijn vriend
Ik vind dit, gebakken garnalen met chilisaus, deze chilisaus, het lekkerste wat er is. Ja. Als je dit ziet, Word ik gek. dan wordt hij gek. 2-3 minuutjes in de frituur, mooi goudbruin. Met chilisaus, klein beetje citroen erover. Oh. Het voelt weer alsof ik lekker ergens in Amsterdam in het zonnetje zit. Met een rozeetje in mijn hand en een tempura garnaaltje. Heerlijk. Dat is perfect, joh. Eet smakelijk. Ja, jullie kunnen wel echt koken, hè? Oh, heerlijk. Dit is een beetje Belgische frieten, dit. Ja. Beetje oma frieten, ja. Ja. Slaap lekker. Slaap lekker. Slaap lekker. Slaap lekker door. Och, Nordie. Boven. Hoe is die? Ja, die vocht is niet normaal, man. Oh, ja? Nat. Niet geregend, maar gewoon vochten. 7 keer wat voor. Oh ja, ik ook al. Met kinderslagen? Ik hoop zo dat die vlies wint van vanuit vanmiddag. Zolang het geen 200 meter sprint is, maakt ze een kans. Dan zou je er lekker blijven. Ja, is dat nog wel jouw doel om Zie eruit te stemmen? Ja, ik wil hem gewoon uit hebben en dan Camille, Matjas, Lies en ik en dan of Kevin of Noorden. Maakt dat je nog uit wie? Of houden jullie Kevin en Noorden gewoon een beetje aan het lijntje? Dan zijn ze om de beurt de nummer 5 van het bondje. Dus. Het is heerlijk alsof je lichaam eindelijk ontspant na 3,5 weken. Alsof je eindelijk even kan zeggen, laat maar los. Sommige zijn echt een soort pannenkoekjes. We hebben bananenbeignets met 1 gele banaan. Dus het waren niet hele zoete beignets, maar desalniettemin heel lekker en lekker veel. Je bent natuurlijk toch op Winnaarseiland en daar is gewoon meer te eten. Ja, het is mijn 3e nacht hier en ja, heel lekker, relaxed, zen, chill, geen hoofdpijn. Perfect hoe het moet en hoe ik het wil. Op dit eiland word je 's ochtends dus gewekt door apen. Dat klinkt heel tropisch. Dat vind ik wel echt leuk wakker worden. Die hoor je hier in de bomen zo. Hoor je allemaal zo met elkaar communiceren. En dat maakt mij heel gelukkig. Dat is een heel fijn geluid om mee wakker te worden. Je hebt hier in Azië heb je van die langoeren zitten. En dat zijn van die een beetje grijsbruine aap met zo'n hele lange staart. Ja, dat waren het. Ja, ik denk dus dat het zoiets is. Maar ja, ik moet ze dus wel even zien om dat zeker te kunnen zeggen. En klinken die ook zo? Ja, die klinken wel een beetje zo, ja. Ik zit erover te denken om misschien ook een paar apen bij mij achter in het park vrij te laten. Ik hoop dat ze daar dan floreren. En mij ook dan 's ochtends wakker maken met die heerlijke geluiden. Want je begint je dag echt beter als je die vrolijke apen in de bomen met elkaar hoort communiceren. Dus ja, er zijn hier ook wel hele kleine lichtpuntjes op het eiland. En dit is er zeker één van. Hoe relaxed Winnaarseiland ook is, Kevin blijft op zijn hoede.
Want waar schuilt het gevaar? Jij en Noordin zijn goed hè, met elkaar. Ja, ik ben goed met hem. Praat je met hem over het spel? Ook. Ik praat met hem ook over het spel. Ja. Want ja, de laatste keer had hij al de stemmen. Ja. Dus hij kon er gewoon naar huis gaan. Ja. Dus Ja. dat is ook raar. Ja. Dat ze een beetje van hem toch houden, maar toch veel mensen gingen voor hem. Ja. Dus ik weet niet hoe of wat. Hij moet het ook slim spelen als hij finale wil halen. Maar hij heeft de munt. Ja. Dus dat kan hem redden. Maar heb jij niet nog ergens angst dat misschien... Toby gek gaat doen? Ja, Toby gek gaat doen, maar ook misschien Shi en Noordin samen? Ja, nou, Toby die... Ik denk dat Toby gewoon meer grote bluff is. Maar ja, dat weet je natuurlijk niet. Maar Toby kennende vind ik hem niet zo'n... Nee, hij zo'n wilde grove natuurlijk gewoon speler eigenlijk uit. Dat hij ons in één keer heeft gedwarsbomen. Ja, wie weet niet, het zou wel grappig zijn. Het zou wel heel grappig zijn. Voor ons niet, maar het zou wel een plot twist zijn. Ja, hij is zenuwachtig. Is zo verrijkend. Ik het wel hoor. Dat is toch het hele ding? Ja, dat is het hele plan, ja. Ik hoop het. Ik hoop echt dat hij zo'n mens gaat inzetten. Gisteren vroeg hij 2 keer aan mij, wat ga jij doen? Ja. En ik heb gehoord dat jij met Kevin een plannetje hebt. Ja. Kevin heeft wel een plannetje, maar niet met mij. Maar ik weet wel dat hij wel aan het doen is, ja. Ik hoop echt dat hij heel goed zit. Hij oogt heel relaxed. Ja, ik kan natuurlijk nooit aan zijn binnenkant kijken. Ik denk dat hij wel zo ver heeft gekregen. Ik vind 100% dat hij zijn munt in moet zetten, want dan kan ik hem de eilandraad erna eruit gooien. Dat is wel het plan, want mijn ideale finale, of mijn ideale halve finale is met Lies, Camille, Mathias, Kevin en ik. Wetende dat ik Mathias en Kevin ook wel kan verslaan. Dus dat ik dan wellicht met een Lies en een Camille in de finale zou staan. Op Winnaarseiland wordt er opnieuw geduelleerd voor een langer verblijf. Voor Surendi de kans om langer in veiligheid te blijven. Voor Lies de mogelijkheid om hem terug naar de eilandraad te spelen, zodat hij vroeg of laat ten prooi valt aan haar bondje. Zet hem op dagen. Gas geven. Je best. Zie is een winnaar. Dat is een strijder. Dus als je aan hem vraagt, wat ga je doen, ga je voor de winst. Ik moet winnen. Ik wil gewoon heel graag Shi eruit. Ja, en hoe lullig het ook klinkt, maar ja, die vent is gewoon rete sterk. En zolang hij op Winnaarseiland zit, gaat hij helemaal nergens heen. Dus het is een belangrijk duel om te winnen. Ik ben niet nerveus, het is gewoon oké. Het is een andere proef. We gaan ervan genieten sowieso. Het is leuk altijd. Dus let's go en go for the win, zoals altijd. Welkom. Welkom. Ontzettend fijn om jullie te zien. Eens gelijk. Hoe gaat het je dan, die 3 nachten al op Winnaarseiland? Heerlijk, heerlijk. Ja, kapot lekker. Hoe was jouw nacht op Winnaarseiland? Ja, het is natuurlijk hartstikke Vertrouwd? fijn. Ja, zeker vertrouwd. Ja. Ja, het is een heerlijke plek en ik lag ook weer in hetzelfde hangmatje als de vorige keer. Ik hou erg van herhalingen en zo, dus dat voelt dan automatisch hartstikke goed. Hoe sta jij nu in dit duel? Eigenlijk net als vorige keer ben ik blij met beide uitkomsten. Maar ik zou het wel heel vet vinden om op mijn cv te kunnen zetten dat ik een Olympiër heb verslagen. Dus ja, weet je, dat wil ik toch proberen eigenlijk. Ja. Het doel van dit duel is als volgt. Je ziet daar 5 touwringen. En die moet je verzamelen. Degene die als eerste de 5 ringen te pakken heeft, wint dit duel. Je begint zo meteen aan de paal en dan ren je naar je plateau. Dan ga je over de bamboebalk om een ring te pakken. Je moet ook weer terug over de bamboebalk om weer de ring aan je paal te brengen. Let goed op, als je hier begint, moet je daar je ring ophangen.
Dus het is een kwestie van balans houden, maar ook uithoudingsvermogen. Want je zal dus 5 keer heen en weer moeten rennen. We rennen tegen een Olympiër. Ja, precies, ja. Wat was ook alweer jouw specialiteit, Shirendi? Koken. Snelste man ter wereld. Ja hoor, nee, is goed. Voor de meeste mensen ben ik de sterkste speler. En die eerste kans dat ze krijgen om mij weg te stemmen, gaan ze het zeker doen. Dus het is heel belangrijk dat ik hier op deze eiland blijf. Voor een verblijf op Winnaarseiland en immuniteit, geef alles wat je hebt. Shirendi, ben je er klaar voor? Yes! Lies, ben je er klaar voor? Zeker. Dan ga ik aftellen. 3, 2, 1, go! Shirendi kan zijn eerste touwring pakken. En dan die touwen om die balken zo. Een beetje stijf die eerste, maar het gaat wel. Jezus man, die ringen. Er zit geen elastisch dingetje in. Dat is gewoon keistroef. Shirendi heeft zijn eerste touwring, maar hij moet weer terug over de bamboebalk. En daar gaat hij. Zijn eerste ring. Kom op, Lies, je kan het. Die ringen gaan niet zomaar los. Lies heeft haar eerste ring. Kom op, Lies, je kan het. Als er iemand balans heeft, ben jij het. En Shirendi heeft zijn tweede ring te pakken. Lekker bezig, jongens. Kom op. Het staat 2 tegen 1. Kom op, Lies, je kan het. Beiden hebben ze een ring te pakken. Shirendi loopt 1 ring voor. Ja, ik heb best snel voorsprong, dus dat is heel goed. Dan kan ik ook een beetje energie besparen. Niet alles geven, want het is bloedheet. Ik probeer hem natuurlijk toch nog in te halen, maar Shi loopt gewoon al vrij snel ringen op mij voor. Dus de snelheid moet er nog meer in. En dan daarbij komt kijken dat je gewoon minder steady gaat staan. Daar gaat Shirendi voor zijn 4e ring. Lekker bezig. Heel goed. 2 tegen 3. Ai, jammer. Shirendi's 4e ring, hij hoeft er nog maar 1. Kom op, Lies, je kan het. En dan, ja, mijn laatste ring om te winnen. Je gaat gewoon door tot het eind. We gaan niet opgeven, absoluut niet. Ik ga gewoon door met mijn 3e ring. Shirendi heeft zijn laatste ring. Nu moet hij zijn balans nog houden. En daar gaat hij. Shirendi naar de winst. En Shirendi heeft gewonnen. Ik heb gewonnen. Het voelt sowieso lekker. Het voelt sowieso lekker. Ik mag weer naar huis. Lekker chill op Winnaarseiland. Voor onze plannen ja, is het niet handig dat ik heb verloren. Maar ja, weet je, hij heeft zo terecht gewonnen. Er was geen... nee, heeft hij hartstikke goed gedaan. Shirendi, je hebt gewoon gewonnen. Ja. Het was een heel leuke spel. Balans. En dan die ringen, een paar waren wel stijf. Ja? Maar gelukkig ben ik niet gevallen.
En dan gewoon door blijven gaan. En Ja. Lies heeft ook heel goed gedaan. Ja. Ja, je bent echt verdiende winst. Hoe was het voor jou? Ja, kijk, normaliter is rust en kalmte en balans erg mijn ding. Alleen, Ja. ik dacht eigenlijk van moment 1 al, ja, ik ga meer nodig hebben dan rust en kalmte. Want ik sta tegen een van de snelste mensen ter wereld. En weet je, ik kan alsnog zeggen dat ik tegen een Olympiër gestreden heb. Ja. Misschien niet dat ik van hem gewonnen heb, maar wie weet komt dat nog. Kijk. Lies, dat betekent dat ik jou vanmiddag terugzie op de eilandraad waar jij zit met immuniteit. Shirendi, jij mag op winnaarseiland blijven, maar je moet nog heel even wachten. Ik ga nog even iets met jou bespreken. Oké. Shirendi, jij bent vanmiddag niet bij de eilandraad, maar jij mag wel meestemmen. En ik wil dat je er heel goed over nadenkt. Degene die vanmiddag de meeste stemmen krijgt, gaat naar huis. Als je het weet, mag je het opschrijven en in het kistje doen. Oké. Duidelijk? Is goed, ja. Straks. Hey, oom, ga je je munt inzetten vanavond? Noorden, hou je bek. Eerlijk. Hij zegt dat hij hem heeft, maar heb jij hem ooit gezien? Nee. Is er iemand die deze munt in zijn of haar bezit heeft en hem nu wil inzetten? Hallo. Hallo. We zijn heel benieuwd. Hoe was het? Ja. We kwamen aan en we zaten gelijk in een evenwichtsbalk. Oh. En 5 ringen. Oh. En een stukje estafette rennen. Dus jullie mogen bedenken wie er gewonnen heeft. Ah. Hij heeft het ook echt goed gedaan. Kevin ziet de eilandraad met angst en beven tegemoet. Hij voelt ook wel dat Noordin nog een appeltje met hem te schillen heeft. Hij moet een confrontatie hoe dan ook zien te voorkomen. Ik denk, Linda die zich graag naar huis wil en dat aan plezier zou doen als ik een beetje zou helpen. Oké. Nou, grappig genoeg wil ze mij nog een plezier doen. Oh ja? Ja, want ik heb het vermoeden dat als ik een beetje doordenk over de lange termijn, dat ik wel eens loodrecht tegenover Noordin kan komen te staan. Ja. Maar dat betekent dat als ik dat wil winnen, hoe dan ook, dat hij zijn munt moet kwijtraken. Ja. Dus ik heb tegen Linda gezegd dat ik op hem ga. Ja? En zij vindt het goed om ook op hem te gaan. Dat hij een beetje zweet. Ja. Maar hij kan pas zweten als hij het weet. Ja. Dus Linda gaat ook duidelijk maken, hopelijk, nu, bij Noordin dat ik iets aan de kok stoven ben. Ah, dat is wel slim. Dus dan ik zeg je nog steeds, eerlijk. Hij zegt dat hij hem heeft, maar heb jij hem ooit gezien? Nee. Oké, nee. Nee, maar dat goed, is waar. als hij hem heeft, speelt hij hem hopelijk vanavond. En dan is dat in de toekomst is de klos weggespoeld. Het is heel raar, maar ik denk dat je je niet kan voorstellen als je thuis zit hoe gek het is dat wat hier gebeurt, dat het gewoon echt een bubbel is waar je in zit. En dit wordt gewoon in één keer je hele wereld. En dan zie je zo'n vliegtuig over je heen vliegen en dan denk je, ja, er gaan gewoon mensen naar huis ook gewoon. Het huilen staat me echt nader aan dan het lachen. Dat alleengevoel, dat vind ik geloof ik helemaal niet zo prettig. En ik merk ook dat er in het team zijn er mensen die heel vocaal zijn en die constant aan het praten zijn. En die komt er gewoon echt niet tussen. En ik ben dan ook niet zo'n persoon die zichzelf ertussen gaat wringen van, oh ja, ik heb ook nog. Dat betekent wel dat ik me daardoor steeds meer geïsoleerd voel. En steeds meer denk van, nou ja, dat is het proces. Laat zij maar lekker met elkaar praten. En dan ga ik wel gewoon even mijn eigen ding doen of zo. Op Samensmeltingseiland groeit de verwarring naarmate de eilandraad nadert. En Noordin, die schudt de gemoederen nog even op. Hey, oom, ga je je munt inzetten vanavond? Noorden, hou je bek.
Ik heb gehoord, de eenmansbond gaat er 3 op jou knallen. Zet ik mijn munt in, knal ik er ook 3 op jou. En dan? Ik denk dat mijn kansen beter zijn dan die van jou. Of probeer mij nog even te stangen. Het is Expeditie Robinson, hè? Het zou toch zonde zijn, hè? Het zou toch zonde zijn als jij naar huis gaat? Aan wie zou je dan die munt geven? Trouw jij ons? Misschien heeft Kevin wel een hele koep met ons gedaan. Misschien wel. Maar wie gaan allemaal stemmen op mij dan allemaal? Aangezien jij het wel weet. Niet vertellen. Hoezo? We zijn toch een bondje? Ja, volgens mij krijg ik net te horen dat ik 3 stemmen van jou krijg. Ik vertel jou niks meer. Ik stond er ook bij, ik hoorde het ook. Ja. Maar nu lig je heel maanden in de goot. Wat zijn al je vrienden? Amie, oppassen! Let's go, let's go, let's go! Als je jou nu nog staan, jij kan duiken. Amie. Oh. Ik denk wel zo'n laatste keer. Misschien wel. Wow. Misschien wel. Maar... Elke eilandraad dacht ik wel, nou, ik weet wel hoe dit er gaat uitspelen. En dit is de eerste dat ik denk, shit, misschien kan ik er gewoon uit vanavond. Ja, ik zit wel een beetje zenuwachtig op de eilandraad zometeen. Als ik mijn munt nu al inzet, ben ik ontwapend. En als ik mijn munt niet inzet, dan lig ik er misschien wel uit. En dan heb ik het niet goed gespeeld. Bij de eilandraad moet ik gewoon weer laten zien dat het echt menens is. Ze moeten wel even schrikken van wat ik kan aanrichten als eenmansbond. Je weet natuurlijk nooit bij zo'n eilandraad wat er uiteindelijk uitgekristalliseerd is. Dus het blijft spannend. Het kan maar gewoon nog alle kanten op. Met een arsenaal aan tactische wapens op zak zit Lies in deze fase van de expeditie behoorlijk stevig in het zadel. En dus ging ze zonder twijfel voor de maaltijd. Ze koos niet haar vriendin Amie, maar Kevin en Camille om mee te gaan naar Winnaarseiland. De 2 dames lijken zo zicht te houden op de gebeurtenissen op Berusson en op Winnaarseiland. Lies met 3 mannen aan de ene kant, Amie met 3 mannen aan de andere kant. 3 mannen plus Linda. Goedenavond. Welkom expeditieleden, goed jullie te zien. We wachten op de bewoners van Winnaarseiland. Er is weer geduelleerd. De verliezer komt hier, samen met Camille en Kevin. Je boy zit er nog. Yep. Hey, hallo. Hallo. Jullie zien er wel blij uit, gelukkig. Ik was toch bang dat ze Nee, tuurlijk niet, joh. En we zijn compleet. Welkom allemaal. Stralend zien jullie eruit. Camille, hoe was het op Winnaarseiland? Winnaarseiland is fantastisch. Ja? Ik moet wel zeggen dat ik nog nooit zoveel muggen bij elkaar heb gezien. Maar voor de rest, de hangmat is heerlijk. Ja. Amie, hoe is het eigenlijk met het tactische spel nu op het kamp? Goed. Is het leuk om het spel te spelen? Absoluut. Dat Ja. wordt natuurlijk bij Expeditie Robinson. Dus ik vind dat leuk om te doen. Ik vind het leuk om erover na te denken. Zit je gespannen hier? Dit is wel de eerste eilandraad dat ik wel iets meer gespannen zit. Ik heb mijn naam wel een aantal keer horen vallen, maar het hoort erbij. Oppassen. Noordin, kan jij het mentale spel hier een beetje bijbenen? Ik ben op dag 11 op een hele mooie wijze genaaid. En sindsdien heb ik het idee dat ik, als ik mensen nu in hun ogen aankijk, dat ik precies weet wat er gaat gebeuren. Je weet ze te doorgronden. Ik voel een paar mensen heel zenuwachtig hier op de bank zitten. Dus ik denk dat ik wil weten wat er vanavond gaat gebeuren. Oké, spannend. En Linda, wat heb jij allemaal zien gebeuren op het eiland vandaag? Toch wel lichtelijk onrustige mensen ook. Er is wel van alles aan de hand, geloof ik. En wat doet dat met jouw gemoedstoestand? Het hoort bij het spel, denk ik. Dus we spelen nog steeds het spel. Ja. Tobias, Ja. jij bent een agressieve eenmanspartij geworden. Ja. Hoe bevalt het leven als... Geweldig. Ja? Ja, het is fijn. Ik zie iedereen sidderen en beven. En dat is een heerlijk gevoel. Dat heb ik niet eerder gehad. En dan moet je altijd overleggen. En nu heb ik in mijn eentje
de touwtjes in handen. Ik ben een soort puppetier van de angst van de anderen. Ja. En dat voelt goed, ja. Oké, expeditieleden. Het is tijd om te stemmen. Surendi heeft vanaf Winnaarseiland een stem kunnen uitbrengen. En die zit in de kist. Lies, jij zit hier, maar met immuniteit. Dus op jou kan niet gestemd worden. Dus all jokes aside, vandaag gaat echt iemand naar huis. Camille, jij mag beginnen. Matthias. Lies. Ik moet toch de druk een beetje opvoeren. Kevin, ook jij mag stemmen. Als ik het spel in mijn hoofd doordenk, dan kom ik uit bij een strijd tussen jou en mij. En ik hoop dat je bij die strijd geen munt in je zak hebt. Ik heb 3 keer op jou gestemd, Nordin, omdat ik van een klein vogeltje hoorde dat jij mijn plannetjes wilde dwarsbomen. Tot slot jij, Amier. Voordat ik de stemmen bekend maak. Er is een overdraagbare immuniteitsmunt in het spel. Als je deze munt inzet, komen alle stemmen op jou te vervallen. Is er iemand die deze munt in zijn of haar bezit heeft en hem nu wil inzetten? Goed. De stemmen. Linda, jij hebt 2 stemmen tegen. Eentje omdat je de immuniteitsproef verloor. En eentje kreeg je bij de vorige eilandraad. Dit is de eerste stem tegen. Linda. En de tweede stem tegen. Linda. De derde stem. Nordin. De vierde stem. Nordin. 2 stemmen voor jou, Nordin. 2 stemmen voor jou, Linda. De 5e stem. Linda. De 6e stem. Amier. De 7e stem. Nordin. De 8e stem. Linda. De 9e stem. Amier. De 10e stem. Nordin. De tussenstand. 4 voor jou, Linda. 4 voor jou, Nordin. En 2 voor jou, Amier. De 11e stem.
Linda. De 12e stem. Linda. De 13e stem. Linda. De 14e en laatste stem. Linda. Linda, dat betekent dat jij de meeste stemmen hebt. Wil je wat zeggen? Ik gun jullie allemaal dat jullie gaan winnen. Maar de meisjes het meest. Expeditieleden, jullie mogen afscheid nemen van Linda. Ieder frietje ga ik aan je denken. Raadje, zet hem op. Niet ervan. Geweldig. Erin. Doei, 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 schatjes. Wel thuis, lievertje. Zet hem op. Linda, de wind steekt op. 25 dagen op een onbewoond eiland. Ik denk dat niemand dat had verwacht. Dus ja, dat ik nu pas naar huis kom, dat is al... winst. Had je het zelf gedacht? Nee zeg, helemaal niet. Nee, ik dacht, oh, als ik alleen maar niet als eerste word weggestuurd. Dus de bar was erg laag. Dus nu 25 dagen later... Hé. Ja. Ik voel mij een winnaar, hoor. Ik kijk terug op een hele waardevolle expeditie waar ik mezelf heb kunnen uitdagen, waarin ik sterker ben geworden, waarin ik heel veel mensen heb mogen leren kennen die heel bijzonder zijn en waarna ik heel rijk naar huis ga. Linda, wel thuis. Dank je wel. We hebben echt van je genoten. Dank je. Zal ik? Volgende keer. Dag 26 en ik heb nog steeds mijn munt. Ik had eigenlijk gehoopt van we gaan het bos in en we gaan misschien een leuk parcours door de jungle doen. Dat lijkt me heel tof. Camille, hoe is jouw geheugen op een schaal van 0 tot 10? Als ik ging slapen, dan moesten mijn ouders tot morgen zeggen. Want dan hadden ze beloofd dat er een morgen was. Ik vind het heel bijzonder dat hij dat met ons wil delen, want het is echt een heel heftig verhaal.